Hier in Roggel is eens honderden jaren geleden iets gebeurd, wat door generaties erna leerde niks te beloven, dat was ze niet gaan nakomen. Want o wee, het zou er gebeuren wat een Roggels meidje ooit overkwam. Ze waren van de goeie kant van de Roggelse Beek uit een gegroot gezin dat dicht bij de kerkers woonde. En een jonge mooie vrouw die door haar pap op zijn ene hand werd gedragen en zijn andere hand werd beschermend boven haar kop gooien. Zijn enige dochter, het laatste kindje in een lange reeks van zonen, de enige vrouw van het gezin, omdat moeder alles had moeten geven om van haar te bevallen. Ze was vaders favoriete kind en ze leefde een leven dat geen ander meisje in het dorp leefde. Ze liep de lichtste passen, hij zachte, welgevormde, fine hand en een gelaat zonder lijnen van de zon en van zorg. Terwijl ze in de nacht altijd goed en diep had kunnen slapen, waren er in haar omgeving veel jongens en men die duk slapeloze nachten doormaakten, omdat ze een niet te vangen vlinder was. Een van die men, een vriend van haar oudste broer, besloot het niet te laten bij alleen van haar te druimen. Hij liet zich elke dag aan haar zien, want om thuis te komen moest het vlinderke over het brugske dat over de Roggelse Beek lag. Daar kon ze niet ongezien langs hem heen en wekenlang speelde de man het spelke. Hij deed net alsof hij werk te doen over het brugske en als hij langsliep gunde ze haar een goed voorbereide blik. Dit had nooit het gewenste resultaat. Het meisje liep altijd door en toen een gesprek kwam het nooit. Ze had een voorzetje nodig, bedacht de man terwijl hij 's nachts in bed trachtte te slapen. En nu stond de man dagelijks neven de brug en probeerde een gesprek mogelijk te maken door zo'n weer hoor. Kunt ze die broden goed van mij doen? Verhangen van die haakloze vragen te stellen. En elke dag werd hij bediend met een lachje dat hem uitdagend en uitnodigend leek, maar voor haar diep ongemakkelijk voelde. Hij kon zich eens niet inhouden en op één dag ving hij haar uit in de zijne en vroeg in het voorbijgaan: "Dag toe schone, wanneer komst u bij mij wonen?" En daarna volgde er dag dat de man niet neven de brug, maar midden erop stond te wachten. Wanneer ze hem voorbij liep, gebruikte hij dat moment weer om het te zeggen. Zoals dat wat wij hebben, dat is toch zo schoon. We moeten er gaat mee doen. Ik wil dich trouwen. Hij had zijn hand een beetje uitgestoken, om ongemerkt in het voorbijgaan de stof van haar jurk te voelen. Een beetje te wiet. Ze voelde zijn vingertippen op de huid van haar dij. Het deed haar rieren van afgriezen. Geschrokken van haar reactie keek ze om. Zijn gezicht, geen schrik of spiet, maar rood en verbeten, kwaad en giftig. Excuses, smoezen, geveinsde zeegje en een week lang kreeg ze het verdig om niet de brug over te gaan. Maar toen ze weer naar Boete moest, had ze haar broers en vertrouwen genomen en gevraagd of iemand niet met haar met wil lopen. Met de broers, vol afgunst over het zorgenvrije leven dat in een favoriet geneed, worden maar al te benieuwd wie het zusje het zou vergaan als het leven tegen zou en vader niet zou helpen. Hij stond al op de brug en toen hij het vlinderke in de verte zag aankomen, ging hij al breed in het midden van de brug staan. Ze had gedachten doen alsof er geen sprake van spanning was en glimlachend neven hem af te lopen, maar toen ze dichtbij kwam, zag ze dat ze niet neven hem koos. Haar hart sloeg het sein om te draaien en weg te lopen, met lief bevroor met een soort van lach op haar gezicht. "Ben ik niet goed genoeg voor dich?" sprak hij koud. "Krijg ik nu antwoord op mijn vraag?" "Nee, ja, ik weet het niet." "Is het ja of is het nee?" "Ik weet het niet. Nu is het nee." Ze hoorde het zichzelf zeggen en ze kost wel huilen. Zijn blik verwarmde door wat zij gezag. Hoop straalde van de man af. In de dagen daarna stond de man weer neven de brug en nu telkens met een vuilboek in de hand.
Ze noemt elke dag het boeket en gaat zoete wensen en complimenten maar aan. Maar na een aantal dagen begon het veldboeket kleiner en kleiner te worden. En daarna komen ze in de dag dat hij niet meer bij de brug stond. Verlossing. Toen ze met vader de oven aan tafel zat en samen beidje voor het eten, voegden ze een extra bedankje aan het gebed toe. Ineens klopte immers op de voordeur. En toen ze open deed, verruilde dat gevoel van verlossing zich acuut voor angst en schrik. Die man, die van haar de zinnen moest maken, die had het lef om in haar deur gaat te staan en hij eiste vader te spreken als ze nu niet haarzelf aan hem toe beloofde. En dat deed ze. Het meisje zag toe om met hem te trouwen, maar wanneer dat kost. Ze zei dat haar vader waarschijnlijk zou sterven van een gebroken hart, zou ze hem nu in een leeg huis achterlaten. Vader zou nu onmogelijk akkoord gaan als hij hem zou doen schrikken door naar haar hand te vragen. Ze beloofde hem te komen opzoeken wanneer pap het verteld wordt en hij ermee kon leven. En anders zou ze de godslamp in de kerk voor een jaar lang laten branden door voor de olie te betalen. Men laat mij nu en de komende tijd alsjeblieft met rust. De man ging daarmee akkoord en hij liep zeer tevreden met zichzelf en de beelden in zijn kop dat schone meisje straks neven hem door het dorp liep en s'avonds met hem in bed kroepje naar huis. En hoewel hij haar met rust liet, hield hij haar wel goed in de gaten. Aan de brug liet hij zich niet meer zien, maar ze voelde zijn oog elke week branden in haar nek wanneer het dorp met elkaar de mis oploesterde in de kerk. Niet lang daarna zocht ze de nieuwe dokter vanwege een koppien die regelmatig terugkwam en lang aanhield. De nieuwe dokter was een zachtaardige jongeman. Hij miste hij goed en geerloestertje. Ze vertelde hem echter niks over de belofte, want ze werd je verliefd op de dokter. En de dokter was ook verliefd op haar. Al snel volgde een huwelijk tussen de twee. En haar belofte kwam simpelweg nooit meer naar op. Groot geluk ontleende het meisje aan haar schoonheid, want toen de man zich beklaagde dat hij in stiltje verloofd was met de schone, beschuldigden zijn aanhouders hem van leugenachtig gebral. Ze waren veel te hoog voor hem gegrepen. Het pasgetrouwde stel wordt geen lang leven samen gegund. De koppin ging niet meer weg en een paar weken later is ze plots omgekipt en doodgebleven. Doodgebleven, maar niet heen gegaan. Het niet nakomen van haar belofte ketende haar eeuwige ziel aan dit leven vast. Op zoek naar verlossing verscheen ze in de nacht tot haar familie, om aan een bedrand te smeken een ton olie in haar naam aan de kerk te schenken. De arme vader stierf van schrik bij het zien van de geest van het kind wat hij zo aan miste, en haar broers kosten haar dat niet vergeven. Ze gingen niet op haar smeekbedes in en probeerde zelfs om de nachtelijke bezoeken van hun kleine zusje te stoppen. En de pater uit een klooster dichtbij werden door de broers naar Rogge gehaald om af te rekenen met de nachtelijke smeekbedes. De pater bande haar geest naar de Gravenberg, een plek die lang geleden gemaakt wordt om kwaad vast te zitten, diep in de bos, daar waar het mensen niet kon raken. Ze is daar nog steeds, gefrustreerd, verveeld, gekweld en het schreeuwt. Het schreeuwt om olie, het schreeuwt verwensingen naar haar broers, ze schreeuwt verlossing telkens wanneer de wind richting Rogge waait om haar woord tot diep in het dorp hoorbaar te krijgen. Goh, klootzak! Schenk mij de olie! En aan ieder die 's nachts de weg tussen Rogge en Neer durft te nemen, pas op. In de nachten dat woede en haat bezit van haar neemt, kijkt ze waakzaam tussen de boom. En wanneer ze dan in de verte koplampen ziet, juicht ze met haar geschreeuw, rie hij de weg op. Ben gewaarschuwd.